En daar gaat hij. Yo! Oké, we zijn begonnen, dames en heren. Maastricht, doe wat je kan. De actie van 538 Workshop is officieel begonnen! Vandaag ging op het Vrijthof de 538 Word Chart actieweek van start. Mr. Word Chart Marco Borsato gaf samen met burgemeester Hoes het start zijn. Marco heeft hoge verwachtingen van deze week. Nou, belangrijk van deze week is dat we geld inzamelen voor kinderen in voormalig oorlogsgebieden. Er zijn er 28 miljoen kinderen van die niet een leraar zien. En dat kan natuurlijk niet, want als kinderen moeten opgroeien tot evenwichtige volwassenen, is het belangrijk dat ze worden verlost van dat oorlogstrauma en hun oorlogsverleden. En het beste doe je dat door onderwijs te geven en psychosociale hulp. Dat zijn precies dingen waar Wordstad in gespecialiseerd is. Het geld dat we deze week ophalen met het talent van iedereen, van mijzelf, maar ook belangrijker nog van de mensen in het land. Die kunnen allemaal iets doen, er worden muffins gebakken, er wordt een touwtje gesprongen. Je kunt op diverse podia in Nederland je talent laten zien. Voor 12 euro help je al een voormalig oorlogskind naar school. Vorig jaar zijn we in staat geweest om 54.000 kinderen te helpen door middel van die actieweek 538 voor Wordchild. Dit jaar, dat is mijn persoonlijke doelstelling in ieder geval, is om te kijken of we niet kunnen verdubbelen. Maar het zou natuurlijk prachtig zijn als we dat getal gaan verbeteren van vorig jaar. Want het is... En dat geven de cijfers eigenlijk ook aan brood nodig. Maastricht is een mooie stad omdat hier bijna altijd de zon schijnt, letterlijk en figuurlijk. Ik hou van die stad omdat het ademt gezelligheid en vriendelijkheid uit. Overal heb je heerlijke kroegjes en knijpjes. Eten is lekker, je hebt een prachtig mooie winkels. Ja, en ze hebben ons letterlijk en figuurlijk warm ontvangen. En ze waren als de eerste die hun vinger opstaken van als jullie de kick-off doen, dan doen we het hier in Maastricht. Dus ik ben Onno Hoes, de burgemeester, zeer erkentelijk voor dit warm ontvangst. Zo dichtbij, je bent zo dichtbij. Ik fluister in je oor dat ik voor altijd bij je...